Friesen gongen er joet massaal op uit. Het zou een warme dag worden en dat lukt een soort mensen naar het stroom van makken bijgelijks. Daar wiet van de morgen appetiet tegendrok, maar zinnen onbidders. En wij we zitten een lekker deel. En wij horen van wat drokte. Wij gaan net op een stil plekje lezen. Nee, wij vinden dit wel mooi. Dit heeft wel wat van Spanje. Wij gaan dan nooit iets wel naar Spanje. En dan hoeven we net 4 voort. Nou, dit hier, ik ga Spanje. Deze dagen is het advies aan de badgasten om net al te volle in de zinnen te zitten. De zin is krachtig, je verbronen gauw. De meesten gaan goed daaruit naar de strand. Nou, goed insmeren en onder een parasolletje zitten en voor de rest niet. Nog hij de BNK mee? Hij eigenlijk wat speciaals met die nog? Nee, gewoon goed insmeren met een goede factor en dan moet het goed wezen. In de reden van de dag kwam de bewolking opzetten en hier en daar begon het zelfs te regnen. Dat is bleunend warm en dus adviseert de organisatie van het festival Promised Land bij Ljout om goed te drinken. Voor de duizenden bezoekers binnen maatregels genomen. Ja, water beschikbaar voor mensen die we op dat moment uitdelen kunnen. Het is natuurlijk extra, we zitten hier ook onder het water, dus mensen die kunnen natuurlijk ook vrij snel lekker ook wel even als ze even het water in willen. Maar door water beschikbaar te stellen, maar het is belangrijk dat mensen drinken blijven en dat, daar hebben we voor zorgen. Ik moet het weer warm, maar letter mogelijk buien.